hele stuk grond hier, dat is Brabander. Van vroeger uit, zeg maar. Maar was dit vroeger Brabant dan? Ja, nee, de rand van... Oh, niet filmen hoor. Zo stom. Oh, doe eens. Nee, man, ik vind het zo raar. Waarom is dat raar? We maken toch alleen maar een praatje? Ja, niet voor dat praatje, maar weet je wel. Hoe lang, mag ik vragen wie lang je hier al woont? Mijn man is hier geboren in dat boerderijke. Ja. En die ouders hebben dat als opa en daar de vader en moeder er weer van. Zo lang staat dat dus al, een paar 100 jaar, zeg maar. Het zucht er niet in af. Ja, maar dat is nou helemaal verbouwd. Dat heb je gedaan? Onze dochter woont hier. Ah, ja. Oh, dan mag je met de hondjes gaan wandelen? En ik ga iedere dag met dit oudje ook wandelen. Oh, dit is een oudje? Ja. Want ik vroeg me wie we net al langs reden, toen trok je net de poort achteruit dicht. Ja. Ene mocht er mee, maar de andere moest doorblijven. Ja, omdat dat is een jonge hond en dan is heel wild, hè. Dan trek me zo om. Oh, je ziet bang dat er met ouder van tussen gaat. Nee, dat ik iets breek. Ja, want je moet opletten, hoor. Ook... Zeker in deze tijd moesten ze natuurlijk niks breken, hè? Want dan zitten ze in het ziekenhuis niet op te wachten. Nee, en dan met die dingen. Maar ik loop iedere dag met hem. Toen mijn man stierf, toen heb ik dat beloofd aan hem. Toen is hij slecht gelijk. Ik zeg, ik ga verder. Waar we mee begonnen zijn. Toen hij nog heel klein was, de Zuidrijk al mee begonnen met te wandelen. Hier, die hele streek. En dat heb ik inderdaad gedaan. En toen stierf mijn mens en toen heb ik hem beloofd, dan ga ik iedere dag met de hond wandelen. En hoe lang is dat geleden dat oude mensen gestorven? Het wordt nu in januari 3 jaar. 3 jaar? Ja. En hij heeft het altijd gedaan, zolang dat hij in de fut was. Dus, En hoe lang wordt je samen? 53 jaar. Maar ja. Zit je een beetje gewend aan de situatie, dat hij er niet meer is? Nee, het wordt steeds erger. Meent je dat nou? Ja. De verdriet wordt steeds erger. Ik heb het heel erg weggedood in het begin. En nu ga ik steeds meer missen. Allerlei dingen komen over het pad waar ik helemaal geen kies van geef, wat hij altijd deed. En dan word ik zo boos dat ik dat nooit gedaan heb, weet wel. Dat ik er mij nooit geïnteresseerd heb in de computers en allemaal die dingen. Oh, dat deed hij allemaal? Alles deed hij. Oh, dus hij ging wel met een tijd mee? Ja. Hij wou nooit geen computer, maar toen weer in 65. En toen hebben de kinderen en ik hebben een computer gegeven. Nou, binnen de week had je al muziek gedownload, alles gedaan met wat. En dat was, ja, dat is altijd wel een pinter. Ja, dat was een pinter, hè? Ja, dat was een mens met caption? Ja. Wat heeft hij gedaan dan, qua werk? In observatie en Senana. Altijd in de onderhoud gezeten. Ah. De ketels en verwarmingen en invalidewagens en allemaal heeft hij dat gedaan eigenlijk. Het 40 jaar observatiewerk, dus ja. Als onderhoudsmonteur. Ja, dus daar had je ook nog twee rechterhanden ook nog. Dus die verbouwing van het huis heette dat dan op? Ja, dat had je ook met heel veel vrije dagen. Het je ook alles, zelfs met het dak eraf was en alles. Ja, dat zijn jaren, slopende jaren. Onze dochter woont er nou, we zijn nu 30 jaar getrouwd, ja. En die wonen nu 30 jaar hier. Ja. Oh, dus je zit al 30 jaar weg, hé? Ja. Ik heb zelf nooit hier gewoond, want ik woon in Dorp, ja. In een appartement op de Hoge Beek. Maar ja, ik dacht dat jullie meer... Wat doe je? Met hier de grond, die wordt nou binnenkort verdeeld, hè? Of hoe noemen ze dat? Ruilverkaveling? Nee, hier wordt volgebouwd, hoor. Alles wordt hier volgebouwd. Is wel, want aan die kant, want dat zit Jo net, die boerderij die heeft hij voor een hulentijd eigenlijk min of meer alleen gelegen. Ja. Je kunt er zo'n ganse week mee. Ja, dat is niet leuk. Maar nou is er nog in. Onze dochter zet er nou niks meer van. Maar ze had het wel toen de kwaaie jaren, de eerste jaren, dat ze, wat?
Toen vond ze het niet leuk. Nee, toen knaaiden ze deze code dat we het nooit gedaan hadden. En weet wel, dan hadden we ook nooit werk gehad, want het is altijd werk in de winkel. Hoor. In het huis is altijd werk. Maar dat is Omdat het nog- oud is. Ja, dat is nog 2-3 keer voorbij. Maar dit giet dus nog allemaal... Dit gaat helemaal vol, ja. En wie giet dat door? Tot erachter voor de zand ligt? Ja, ik denk het wel. Dat. En dan die kant hoor, daar, want dat stuk is ook pas gebouwd helemaal. En dit stuk is nou iets van de laatste 2 maanden. Ja, het is gewoon naar als je het ziet. Maar neemt het zoveel grond in het huis als... Ja, ze zei gisteren nog tegen mij. Mama, ik hoorde dat ik het een stuk kon verkopen. Maar dat... het huis ligt een beetje verkeerd, hoor. Waarom leed het verkeerd? Ja, dat middenin ligt. Aan de andere kant van het huis hebben ze ook nog een stuk grond. Dit hele stuk dus. Maar als ze dit zoiets willen verkopen, dan is het toch zo kwijt? Ja, maar zover zien ze nog niet. Al zo. Ja, En dat is uw dochter? ja, Die woont hier met haar mens? ja, 2 kinderen. Ja. Ja, Hoeveel kinderen heb je? 3. 3. Dan hoe dik ziet je al oma? 7 keer. Waarom hoorde je dat allemaal? Ik ben benieuwd. Oké. Ik heb interesse. Ik ga ze niet allemaal opbellen hoor. Nee, ik kreeg toen net een beetje een akelig gevoel over Nieuw-Zeeland. Dat er iets met Nieuw-Zeeland te doen had. Omdat je ineens... Wie komt je door broer- mee? Ja, mijn man, zijn broer, woont in Nieuw-Zeeland. Ja. En dan komt, Urs kwam dan ieder jaar, maar nu wordt het ook ouder, is ook al meer 80. En nu is je dus minder aan het komen. Ja. Oh, misschien gaan ze nou wel iets met om haar iets opnemen, dat hij dat anders ziet. Dat wel, voor hem is dat ook allemaal nee. Dat doe je. Ja, ik kijk ook niet. Nee, Maar oma Harry is dus... en broer van mijn man. Ja, en die woont in Nieuw-Zeeland. Nieuw-Zeeland, ja. Maar heeft er nog plannen om nog een keer hier naartoe te komen dan? Ja, vorige week kregen ze toch nog een mailtje. Want ze hadden een plakboek hier in Verre gemaakt van Oud Van der Roy. En was hiervoor van zijn vader en van zijn mama. En toen, waar is het? Oh, nog niet gebeuren. Ja, ja. En ik heb het in de gaten houden. Het is wel goed afgelopen. Het gaat goed. Ja, hij kan niet meer veel hebben, want Dan ziet je vast en zeker blij. En ook dochter ook, dat er geen vuurwerk wordt afgestoken. ja. Want gisteravond hier ook geknald. Waar het was, dat weet ik niet. Maar ik hoorde het van de flat af. En toen dacht ik, oh, de honden hebben dat niet helemaal. Ja, hij is nou hartstikke door, hij huurt niks, maar het is, ja, hij komt aan zijn laatste dagjes. Zo'n 14,5 dus. Hij zei, oh, dat hebben we een gouden trieven. Ja, want dat huurde ik, dat over het algemeen weer die niet zo... Nee. Dat had een goed kosthuis gehad. Ja, dat had hier goede conditie. En na het hier we met hem gewandeld. Mijn mens ging ook aan met hem wandelen. En ik ook als ik vrij werd was. En nu is je de paar laatste dagen. Hij is door zijn been aan het zakken. En Shani zei ook. Maar als je maar geen pijn hebt. Nee, hij kreeg pienstellers. En ja. Nou zie ik door aan de reem, is dat nou een wat zit er in Dat dat? is voor 's avonds het licht. Oh, dat is een lampje. Ja, dat... Maar waarom zitten jullie eigenlijk aan het filmen als ik vraag? Nou, we waren dus, we reden hier in Den Hoek en Jo zegt, ja, we zitten hier in Broek. En toen reden we door langs en we zien hier al heel lang niet meer geweest. Maar toen ik het huis zocht en de broodbander, toen Ja. begon bij ons zoiets te dagen van waarom zou je dat nou de broodbander genoemd zien? Ja, nee, dat is altijd, er was al iets voor de oorlog was dat altijd. Tenminste zoals ik het heb horen vertellen. Ja, En dit gedeelte van de buurt, dat had ook de broodbander. ja alles hier, alles. Vraag voor de gunst, Neehuis, allemaal hier te Brouwander. Ja, Nou, we hebben weer wat geleerd. ja. Dus, En wie ver gaat dat rondje nog? ja, Want als het inderdaad aan de buurt heeft, dan zal hij wel niet meer zo wie het kennen. nee, maar je gaat zelf zitten wanneer dat je wil, hoor. Zoals nou.
Maar Ja, stel dat dat nou een kilometer verderop is en die giet zitten Ja. en die wil niet meer. Eerst ging ik helemaal achter naar de puinplaats. Dat werd er zeker ook wel hier. Nee. Als je hier die pad die gaat en dan reden door. Rijdeur. Dan gaat hij helemaal naar de puinplaats. Ja. En dat is het verhuisbroek, daarachter. Helemaal daarachter. En zover zie ik al met hem gaan wandelen. Maar dat kan niet meer. En ik doe het ook niet meer zo ver. Nee. Maar ja. Maar je ziet er nog goed aan volgens mij, of nee? Nou, nee. Gezondheidsgut, maar ja, gemist wat, hoor. Gemist. Hoe maak je wat? Dat zal wel iedereen hebben. Hoor. En kunt dat dan in zo'n tijd, zoals nou, kunt dat dan niet extra hard Ja, ik denk het. aan, omdat iedereen toes moet blijven? En... Ja, nou met de corona heb ik daar heel veel last van gehad. Eerste keer erger als nou. Nou heb ik gezeten en nou maken ze mij niet klein. Tegenaan, weet je wel. En ik ga je wel eens in de week naar de boodschappen doen. Een mondkapje op natuurlijk. En dan voor de rest kom ik niet meer in het dorp. Dus Hey, en wie gaat je dat nou met de feestdagen doen? dat weet ik niet. Ik laat mijn hemel over me heen komen. Dat heb ik de andere 2 jaar nog gedaan. En wij zien altijd, vanaf dat dus Jannie hier woont, zien we altijd met Kerstmis bij hun geweest. En dat is ook het pijnlijke ervan. Hè? Dat gaat nou waarschijnlijk niet gebeuren. Nee, want zij durft dat niet. Nee, protesteren hoort het. Is er niet mee eens? Nee, hè. En wie moet hij nou goed laten dan? Ja, normaal loop ik wel eens met ons dochter en die kan ze wel hanteren. Hij is nog veel te wild en druk. Dan trekt me zo aan hem, den hond. Dat wil ik die was sterk genoeg voor het wel. Ja, Wat goed gedaan met kerst? ik denk niet veel. Ja, ik vind dat heel... nee. Maar het komt gewoon allemaal samen. Het is gewoon Kloeten is het. Dus we hebben mooie jaren gehad. We hebben het fijn gehad samen. 53 jaar. Ja, en dus het was allemaal mooi. We hebben fijne kinderen. De kinderen doen alles voor mij. Maar ja, ik mis gewoon het samen zien gewoon.